Wat is het die toch schaal, zag ze lopen door de binnenstad. De ponjers staan nu leeg, wie groot heeft het wel niet gehad. Waarom is dat zo? Geen winkel in het publiek, maar een verlaten winkelstraat. Met nog maar één café en toegeplakte etalage. Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Wie lang blijft dat zo? Waarom is dat zo? Ons historische panje, wat gaan we daarmee doen? Wat we hopen dat ze blijven staan en nooit verloren gaan. Weer gaan ervan hoe. Als het maar is het wenige wat nog echt plezier brengt. En waar nog af en toe nog eens gaat te blijven veel. Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Wie lang blijft dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Wie lang blijft dat zo? Waarom is dat zo? Zittert maar doe zo schoon, geboeide straten en de maat, volle winkels in de stad. Waar gaat dat nu toch her? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Wie lang blijft dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Waarom is dat zo? Wie lang blijft dat zo? Waarom is dat zo? Wist nog zie zag, wie alles nog zo schoon wordt. Het staat ons op een markt voor V&D verdwijnen moet. Hopelijk komt dat nog eens terug.